We gaan nu beginnen met de heer Hakker. U krijgt 2 minuten. Gaat uw gang. De microfoon even aanzetten. Ben ik zo te horen? Ja, ik ben zo te horen. Ja, mijn communicatiedocent zou zeggen, er is geen sprake van echte dialoog nu, maar eenzijdige communicatie, maar dat even terzijde. Dat geldt trouwens een beetje voor het hele proces wat ik tot nu toe gevolgd heb. Ik ben zelf wijkbewoner en ook ervaren zorgmedewerker. En ik wou vanuit beide perspectieven even naar de locatie Nieuweweg 2 kijken. Vanuit zorgperspectief heb ik grote vraagtekens bij deze locatie. Ik vraag me af of deze mensen die hier komen wonen werkelijk zitten te wachten op integratie in de wijk. Of ze zitten te wachten op dagbesteding zoals de grote plannen zijn die ik net gehoord heb. Of die mensen die structuur aankunnen, of ze die verantwoordelijkheid aankunnen. Of ze überhaupt gemotiveerd zijn voor dagbesteding. Ik denk dat je al blij kan zijn als je ze een aantal uren per dag onder dak kan houden, gezien hun verleden en hun achtergrond. Ik ben bang dat ze toch op zoek gaan naar een belangrijke doelstelling in hun leven, dat is drugs. En ja, die drugs kunnen ze vinden in die directe omgeving, zowel in de wijk zelf als in het Rijnaldo-park. Dus dat lijkt me niet de juiste omgeving voor deze groep cliënten. Ik zou zeggen, vanuit mijn ervaring ook, probeer ze wat meer in het buitengebied te plaatsen en niet in de directe omgeving. Nou, de wijk zit er ook niet op te wachten, dus vanuit die kant zal de integratie ook moeilijk zijn. Er is duidelijk geen draagvlak in de wijk. Er zijn veel bezwaren. De wijk wil door met de aanpak van de problematiek die er nu al is. Er zijn veel problemen in de wijk. Gelukkig wordt er wel in geïnvesteerd de afgelopen 5 jaar. Er wordt veel gedaan aan nieuwbouw, aan straatverlichting, aan infrastructuur. Dat kost een hoop geld. De gemeente is niet zo heel rijk, dus daar moet elk dubbeltje voor omgedraaid worden. Dus we hebben al het geld nodig om de huidige problematiek in de wijken goed aan te pakken. En dat is ook het belang van de wijk. Dus ik denk dat die twee perspectieven, het zorgperspectief en het wijkperspectief, ook niet goed bij elkaar aansluiten. Elkaar niet versterken, maar elkaar eerder in de weg zitten. En dat maakt de kans van slagen van deze locatie toch heel erg nihil. Vind ik jammer. Ik zou zeggen, ga ergens anders kijken. Dank u wel. Dank u wel. Dan gaan we naar de volgende inspreker. En dat is mevrouw Rambokus de Vries. Even de microfoon aan. U krijgt 2 minuten de tijd. Oh, kut. Nou doe ik het weer. Ik doe het weer. Hallo. Kunt u mij horen? Ja hoor, prima. Ja, kan ik beginnen? Gaat uw gang. 2 minuten. Okay. Ja, ik ga het even voorlezen. Beste raadsleden, de afgelopen jaren heb ik Haarlem een transformatie zien doormaken. Vooral in Oost gaan de positieve ontwikkelingen snel. Het Rijnaldo-park is hierin een belangrijk onderdeel. Nog niet zo lang geleden terug was dit een brakliggend terrein. Intussen is het een park in een leuk park veranderd met horeca, een speeltuin en mooie velden waar ontspannen kan worden. Ik was dan ook erg verbaasd toen ik hoorde dat er plannen werden gemaakt om aan de rand van dit park 24 overlastgevende verslaafden op te vangen. Dit kan toch niet waar zijn? En dit treft alle Haarlemmers, want we zouden uiterst voorzichtig moeten zijn met een park, een stuk groen, in een van de meest versteende steden van Nederland. Haarlemmers gebruiken dit park om te kunnen ontspannen en te recreëren. Iedereen zou hier zich veilig moeten voelen. Door de komst van deze opvang wordt dit ernstig bedreigd. Het mag duidelijk zijn dat we hier niet spreken over normale verslaafden, maar over de echte probleemgevallen. En natuurlijk zal er straks extra bewaking in het park aanwezig zijn. Maar puur dat feit is niet bepaald sfeerverhogend. De uitstraling van dit park zal hieronder te lijden hebben. En naar mijn mening de positieve lijn die we hadden ingezet te niet doen. Persoonlijk zal ik niet meer met hetzelfde plezier in dit park kunnen rondlopen. En ik zal zeker mijn kind hier niet meer laten spelen. Wat hebben we dan met deze beslissing uiteindelijk bereikt? Maar gelukkig, het is nog niet zover. Graag wil ik jullie als volksvertegenwoordigers vragen naar de alternatieve keuzes te kijken. De wijkraden hebben al voorstellen gedaan voor een locatie in de Schoteroog. Ik zou willen dat hier serieus naar gekeken wordt. Als raad dienen jullie alle afwegingen mee te nemen. Op papier lijken plannen soms mooi, maar in de praktijk is dat toch vaak anders. Zo blijven bijvoorbeeld de mensen die protesteren bij de abortuskliniek in Bloemendaal ook niet in het aangegeven vakje staan. Teken dus niet klakkeloos bij het kruisje. Laat je groene hart spreken en denk niet alleen aan 24, maar aan 160.000 Haarlemmers. Dank u wel. Dank u wel. Dan gaan we naar de heer Hulsbos. Ik kon niet ademen. Ja. Uw microfoon staat niet aan. Ik vergat.
De heer Hulsbos, u mag spreken. U krijgt 2 minuten de tijd. Gaat de gang. En u moet... Ja, goed zo. Helemaal goed. Ja, goedenavond. Ongeveer 2 jaar geleden zijn wij verhuisd naar de Groene Linten. Ik sprak daar een oud bewoner, opgegroeid in Parkwijk. Die verklaarde ons destijds voor gek dat we een dergelijk bedrag betaalden voor een huis in Parkwijk. Parkwijk heeft niet de beste naam, en heeft nog steeds niet de beste naam. Echter werden wij overtuigd door de plannen van de gemeente Haarlem. Ik lees even uw eigen ambities op. Het verbeteren van het imago, positioneren als hoogwaardige woonstad. En over het Rijnaldenpark aanleggen van voorzieningen en attractiepunten. En het park zoveel mogelijk bezoekers voor zoveel mogelijk bezoekers aantrekkelijk te maken. Een ander punt was middels een marketingplan de middenklasse te bereiken. Nou, dat is gelukt. Inmiddels zijn er 6 fases opgeleverd op de Groene Linten. Het is absoluut een prachtige wijk geworden. En het Rijnaldenpark is ook behoorlijk opgeknapt. Imago is nog niet helemaal daar waar het moet zijn. We hebben wat geluidsoverlast in de avond, zwerfafval, waaronder gaspatronen en ballonnetjes. Autobranden, dat moeten we nog even voor lief nemen. Maar goed, het komt goed, want de plannen vanuit de gemeente Haarlem die zijn duidelijk. Eigenlijk dacht ik al aan ondernemers die zich gingen vestigen op het Rijnaldenpark. Wellicht dat de toeristen nog zouden aangetrokken worden. Uit de drukke stad weggetrokken konden worden. Maar deze gedachten kwamen redelijk snel tot stilstand eigenlijk. Op het moment dat de plannen vanuit de gemeente Haarlem eigenlijk heel anders zijn. En een heel duidelijk statement aan de Haarlem-Oost geeft. Om namelijk uitbehandelde verslaafden naast het park te vestigen. Allerlei regeltjes en oplossingen worden aangedragen waarom dit de ideale locatie is. En ook voor geen probleem zou zorgen. Eigenlijk zijn alle zorgen die geuit zijn door bewoners, die worden weggeweven door oplossingen. Maar ik zou toch willen vragen om eventjes ook te denken vanuit de buurtbewoners. Wat denkt u dat er gaat gebeuren voor de buurt op het moment dat er zoveel mensen worden geplaatst die niet ergens anders geplaatst kunnen worden omdat ze te veel overlast bezorgen? Ten eerste, denkt u dat er nog een ondernemer... Wilt u gaan afronden? Zeker. Denkt u dat er nog een ondernemer is die het risico gaat nemen om zich te vestigen in het Rijnaldenpark? En dan heb ik het niet over de type ondernemer die de behoeften van de Domus Plus bewoners beantwoordt. Er zijn enorm veel kinderen die daar dagelijks spelen. Als u uw kinderen daar naartoe laat sturen, dan ga je toch denken, goh, zijn er verslaafden geweest? Zijn er spulletjes achtergebleven? Het primaire gevoel wat je wil hebben, veiligheid, wordt hiermee weggenomen. Bedankt voor de tijd en de aandacht. Dank u wel. Dan gaan we naar de volgende spreker en dat is de heer Angerend. Ja, gaat uw gang, ik krijg 2 minuten. Goedenavond. Ik vraag me eigenlijk af hoe het kan dat de gemeente op dit moment hier bijeen zit om te komen tot een besluit voor Skevuus en Domus Plus. Als ik de afgelopen tijd de procedure heb doorgenomen, dan zie ik dat dat gebaseerd is op minimale eisen. Er is geen weging of scoringstabel geplaatst. Er is niets gezegd over geografische ligging. Er is wel een knock-out criteria toegevoegd. En de vraag is, waarop worden dan de keuzes gebaseerd die uit het locatieonderzoek komen? Kijk ik vervolgens naar het locatieonderzoek, dan is daar gewoon geen informatie aangeleverd voor hotspots. 3 van de 57 locaties met detailinformatie, die blijken te hebben... Die zijn afgewezen op basis van een coffeeshop, dan wel het stationsplein. Maar voor 54 locaties is er gezegd, locatieonderzoek plus advies is nodig op basis van extra informatie. Waarom is daar geen informatie over aangeleverd? Is er geen query gedaan op een database over drugsgebruik, klachten? Ik vind dat echt heel erg bevreemdend. Ondertussen worden er dus wel op basis van dat onvolledige locatieonderzoek diverse locaties afgesloten voor nadere onderzoek. Op basis van
afwezige wegen, de Waarderpolder, geen eigendom. Maar die hotspots, die wordt dus gewoon helemaal niet meegenomen. Pas op het moment dat er 6 locaties over zijn en er alsnog 1 locatie direct afvalt, omdat er op dat moment blijkt dat de locatie ligt bij een toegangsweg van een BSO, of dat de toegangsweg langs een BSO en een speeltuin komt, blijven er 5 locaties over, waarvan 2 locaties op 250 meter van elkaar liggen en 3 locaties binnen 800 meter van eenzelfde wijk. Ik vind het echt een bijzondere vreemde gang van zaken dat dit gewoon op deze manier allemaal uitgevoerd is. En ondertussen zitten we dus wel al met nog maar 2 locaties. Er zijn geen mogelijkheden meer om uit te sluiten op basis van die hotspots. Dus er wordt maar een actieplan bedacht waarvan het totaal niet zeker gaat zijn of dat überhaupt werkbaar gaat zijn. Als dat een oplossing was geweest, waarom is dat dan niet 4 jaar geleden al geïmplementeerd? De heer Angerent, 2 minuten zijn voorbij. Wilt u gaan afronden? Ja, ik ga afronden. Ik wil aan u vragen of dit werkelijk waar is waar uw partij voor staat. Is uw partij werkelijk waar degene die hier een keuze gaat maken waarbij de bewoners gewoon op de laatste plek gezet worden in de hele beslissingsboom? Ik vind dat echt een hele bijzondere gang van zaken. Maar ik dank u wel voor uw aandacht. U ook bedankt. En dan gaan we naar de laatste inspreker van deze ronde. En dat is de heer Eelhart, als ik het goed uitspreek. Gaat uw gang, 2 minuten. Eelhart, u mag spreken. Gaat uw gang. Ja, maar... Ik kan er niet doorheen praten. Gaat de gang. U mag. Yes. Goed uitgesproken. Ik spreek ook nog namens... De heer Eelhart, momentje. Kan het zijn dat u ook via de uitzending zit te luisteren of te kijken? Dan moeten we dat even stoppen als u wilt. En alleen even via de Teams... verbinding kijken en spreken. Ja, ik heb het uitgezet. Kunt u mij verstaan? Nou, het is een hele slechte verbinding. Het kraakt, de microfoon. Oké, nou, mooier kan ik het niet maken. Ik zal proberen zo duidelijk mogelijk te spreken. Ik spreek ook namens... Nee, u bent echt niet te verstaan... Heeft u de verbinding echt uitgezet, die andere? Ja, die heb ik uitgezet. Dit werkt normaal gesproken op mijn werk, werkt dit perfect. Meer kan ik niet bieden. U moet even opnieuw inloggen. Dus, u gaat eruit en dan laten we u zo meteen weer even toe. Als u even deze sessie wil verlaten. Ja, doe ik. Nou, de herkansing. Probeer het nog eens. Ja, ben ik nou wel te verstaan? Praat maar door, het was even goed. Gaat u door. Ja, ben ik nou te verstaan? Ja, prima. Ja, oké. Ik spreek ook namens de VVE Huis van Hendrik 3 aan de Berlagelaan in de Parkwijk. Ik moet zeggen dat ik allereerst toen de eerste plannen... bekend werden, erg verbaasd was dat alle mogelijke locaties aan de sociaal zwakkere kanten van, economisch zwakkere kanten van Haarlem zich bevonden. Geen enkele aan de westkant, zuidwestkant. Maar door de informatieavond ben ik wel bewust van geworden dat die locatie aan Domus Plus in ons geval, mijn geval, dat het wel aan een aantal voorwaarden moet voldoen. En ja, ik begrijp dus dat enige locaties afvallen. Dus ja, als het uiteindelijk aan de Nieuweweg
gevestigd moet worden. Het is helaas niet anders. Ik vind dat ze gewoon ook ergens moeten wonen, die drugsverslaafden. Maar ik verwacht dan wel dat de Parkwijk gecompenseerd gaat worden voor het feit dat we dit voor de stad Haarlem opvangen. Wij gaan een deel van de lasten, extra lasten, gaan wij dan dragen. En Haarlem West, die geniet er mooi van. Dus ik vroeg me af of er ook nagedacht is over compensatie van Haarlem Oost. En ik zit dan onder andere te denken aan het opknappen van het Renalda Park. Want ik heb het vanmiddag nog geconstateerd. Ik schat dat een derde van de bomen dood is. Dat vind ik niet een normaal park. Dus als je dan ook nog een keer een drugsverslaafde opvang gaat plaatsen. Naast dat het feit, het is een algemeen bekend feit dat er 's avonds en 's nachts massaal gedeeld wordt. Vlakbij het pannenkoekenhuis in het Renalda Park. Wat ook nog mogelijke compensatie zou kunnen zijn, is dat het winkelcentrum aan het Beatrixplein versneld opgeknapt gaat worden. En dit verwacht ik eigenlijk eerlijk gezegd wel. En mijn vraag is dus ook, hoe gaat Parkwijk Haarlem-Oost gecompenseerd worden? Voor het feit dat wij dan Domus Plus een locatie gaan bieden. Oké, dank u wel. Dan gaan we naar de commissie en vragen of zij nog vragen aan u heeft. Heeft iemand nog vragen? De heer Arnan, jouw Haarlem. Dank u wel, voorzitter. Ook hier weer dank aan alle insprekers. Meneer Angenent, u had het over bewoners die op de laatste plek worden gezet. Of in ieder geval dat gevoel heeft u. Kunt u daar wat meer over vertellen? Want er is toch geparticipeerd. U heeft uw inbreng kunnen doen. Of speelt er iets anders? De reden waar ik om ga is over de beslissingsboom. Er worden allerlei locaties afgeschoven op basis van een gemis aan een verharde weg. Er worden locaties afgeschoven op basis van gebrek aan eigendom. Er zijn allerlei beslissingen genomen waarop locaties eigenlijk worden afgeserveerd. En vervolgens blijken er dus uiteindelijk twee locaties over te blijven, of in ieder geval één locatie waar dus al bekend is dat er een hotspot is met drugsoverlast. En vervolgens wordt er toch wel op die plek dan gekozen om daarop te gaan. Dan ben ik van mening dat de bewoners sowieso hier in de Zuiderpolder geconfronteerd worden met drie mogelijke locaties waar die zou komen. Nou, dan is er van geografische spreiding al geen plaats meer. Of geen sprake meer. En voor de bewoners van Domus Plus zelf ook, die vind ik ook op de allerlaatste plaats gezet. Omdat u gewoon willens en wetens nu op een plek waar bekend is met drugsgebruik, de bewoners de zorgbehoevenden wel gaat plaatsen. Dus dat is wat ik daarmee bedoel. Dank u wel. De heer Van der Raad, Trots Haarlem. Ja, ik heb twee vragen, voorzitter. Eentje is aan mevrouw Rambokus de Vries. En die had het over dat er dan extra beveiliging in het Rijnlander Park aanwezig zou zijn of zou komen. Ja, hoe komt u bij die uitspraak? Ja, dat dacht ik ergens gelezen of gehoord te hebben dat er extra beveiliging zou komen. Is dat niet zo? Nou, het lijkt me sterk dat dat voor 15 jaar lang is. En zeker voor de eeuwigheid. Dus kijkt u dat nog even goed na. Dan horen we misschien later waar u dat dan gelezen heeft. Maar ik heb het niet kunnen vinden. En dan aan de heer Hulsbos. Ja, u was in goede moed, hè, toen u daar een huis kocht 3 jaar geleden. En u had het erover dat de gemeente inderdaad van die hele mooie praatjes hield. Hè, hoe fantastisch het zou gaan worden. Maar we hebben eigenlijk nu net vanavond geleerd. Ja, sommigen wisten het al wat eerder. Dat in 2018 er al zo'n lijst van 16 locaties was, waar misschien wel de nieuwe weg misschien al de prioriteit zou krijgen. Wat vindt u ervan dat de gemeente wel mooie verhalen aan u vertelt, hoe mooi het zou worden, terwijl ze aan de andere kant misschien al wisten dat die nieuwe weg juist een opvanglocatie voor drugsverslaafden zou zijn en dat niet aan u hebben verteld? Ook een korte reactie, want het is een beetje een politieke vraag. Nou, het staat los van de politiek. Ja, kunt u mij horen?
Hij staat niet gemute. Kunt u mij horen? Ja, we kunnen horen. Oké, helemaal goed. Nou ja, ik denk dat het duidelijk is wat ik ervan vind. En eigenlijk wat ik er nog aan toe wilde voegen is dat de locatie waar niet over wordt gesproken is dat het ook vanuit de locatie naar de supermarkt en naar de lokale slijter, die loopt dwars door een nieuwbouwgebied heen. Is daarover nagedacht? Nog andere commissieleden? Vraag? In de chat zie ik ook niemand. Nee? Oké, dan zijn we aan het einde van deze ronde gekomen. Dan wil ik de insprekers hartelijk danken. U mag de vergadering weer verlaten. En dan gaan we de tafel vrijmaken voor de volgende ronde. Dank u wel. En u kunt natuurlijk online de vergadering verder volgen via de website van de gemeente. Dank u.